Welkom bij een nieuwe aflevering van Supreme Exclusive. Vanavond hebben we het over een van de meest cruciale sectoren in ons land. De inkomsten die we gaan verdienen straks door aardolie die voor onze kust ligt. Is er een plan? Is er een visie hoe we dat moeten doen? Volgens onze gast hebben we die niet. En die is niet de minste, de voormalig directeur van Staatsolie. En tegenwoordig Caribbean Senior Advisor voor Ernst & Young, Rudolf Elias. Met hem duiken we in de materie en stellen we aan hem de vraag. Zijn we er wel klaar voor? Daar gaan we met hem over praten. Dit is Supreme Exclusive. Meneer Elias, welkom in ons programma. Fijn dat u tijd wilde vrijmaken om er te zijn. Direct met de deur in huis, meneer Elias. U heeft onlangs uw zorgen geuit over het ontbreken van een overkoepelend strategisch plan voor de olie- en gassector in Suriname. Kunt u dat standpunt een beetje nader uitleggen en waarom met name u het als een urgent probleem beschouwt? Ja, ik vind het grappig dat je zegt onlangs. Ik ben nu al 9 jaar geleden begonnen met de boodschap te geven. Mensen, we gaan offshore olie zoeken. De kans is meer dan groot dat we offshore olie gaan vinden. Dat betekent dat de inkomsten van de staat navenant gaan toenemen. Ik bedoel, niet een factor 1 of een factor 2, maar een factor misschien wel 5 of 6. En dat is het niet eens een optimistisch scenario, dat is het meest realistische scenario. Dus staatsolie, bedrijfsleven en overheid, politieke partijen, laten we ons voorbereiden hierop en zeggen van wat moeten we doen om ervoor te zorgen dat we niet vallen in wat ze noemen de oil curse. Of sommige mensen noemen het de Dutch disease. Anderen noemen het de resource curse, maar bij ons is het echt de oil curse. Ja. Staatsolie heeft zich heel goed voorbereid natuurlijk, dat zie je ook. Alles loopt volgens plan. We hebben een mooie FID getekend, de eerste. Het is wel de eerste van hoogwaarschijnlijk meerdere die gaan volgen. Ja, er wordt volgend jaar nog eentje verwacht? Ja, ik denk zelf, laten we zeggen 2027, eind 2026, begin 2027. Komen er hoogwaarschijnlijk 2 bij van Petronas. Dat ligt een klein beetje aan hun exploratiesucces nu. En er worden ook nog 9 andere putten geboord in de komende 1,5 tot 2 jaar. Ook als daar één van hit, krijg je heel snel een FID erachter. Dus mijn inschatting is, ik denk dat we wel rekening mogen houden met 3 of 4 FID's in de komende 10 jaar. Misschien wel in de komende 5 jaar. En we hebben ons als overheid, nog helemaal niet voorbereid. Staatsolie heeft zich perfect voorbereid. Dat zei ik al, dat zie je. Want we hebben step by step hebben we de FID bereikt. Ja, want u was zelf directeur in een bepaalde fase. Ja, dus in die fase zijn we begonnen met de voorbereiding. In die fase ben ik ook begonnen met roepen. Klopt. Maar mensen, we moeten ons voorbereiden, politieke partijen, we moeten een brede maatschappelijke discussie houden. Want, en dat kan ik je garanderen, geen enkel plan, hoe mooi het ook is, werkt als het niet breed gedragen wordt. Dus we moeten eerst ervoor zorgen dat we scenario's draaien, dat we naar de partijen toe gaan, dat we naar het bedrijfsleven gaan, dat we naar de vakbonden gaan, dat we naar de sociale gemeenschappen gaan en naar de politieke partijen en dat we een soort consensusmodel vinden over waar we naartoe willen met het land. Want, ja toch, want als we dat niet hebben en het wordt niet breed gedragen, dan betekent dat automatisch dat de wetten die daaruit moeten voortvloeien, zoals een soeverein welvaartfonds, zoals een local content law,
zoals een immigratiebeleid. Als we niet een plan hebben waar iedereen achter staat, dan betekent dat automatisch dat de wetten die daaruit voortvloeien op zichzelf staan en dat die misschien wel niet werken in de toestand waarin je het wil hebben. En dit ding met olieinkomsten, die zo gigantisch zijn, echt waar, als we niet een goed plan hebben, ik mag het niet zeggen, maar kijk naar Guyana. Ja. Ja. Houdt u dat even vast, we gaan er zo op komen, want bedoel, we hebben een voorbeeld vlak bij huis. Ja. En dan is het misschien goed om naar ze te kijken. Maar u heeft het dus over het ontbreken van een strategisch plan. Nu heeft de huidige regering, de president, een strategische groep voor olie- en gasbeleid onder leiding van meneer Maarten Schalkwijk geïnstalleerd. Met als doel dus een beleidskader te ontwikkelen. Maar de eerste deadline, we hebben begrepen dat op 15 april een draft klaar zou moeten zijn. Dat is niet gehaald. En ze zijn dus nu bezig, zoals ik heb begrepen, om dat plan af te ronden. Hoe beoordeelt u trouwens de voortgang van die werkgroep? Een grote groep trouwens, met heel veel mensen uit heel veel disciplines. Ja. Hoe beoordeelt u hun effectiviteit? Als je me vraagt, is het een goed startpunt? Ja, want dat betekent dat de overheid begint na te denken. Thank God. Ze beginnen na te denken over, onze inkomsten gaan dadelijk vervijfvoudigd worden. Wat moeten we doen? En ik denk dat de president ook regelmatig in Guyana is geweest. En met hem een heleboel andere politieke leiders. En niet alleen op staatsbezoek, maar dat mensen zien dat in Guyana alles veel duurder wordt. En niet iedereen verdient navenant meer. Dus dat ze iets moeten doen is duidelijk. En ik denk dat het een heel goed initiatief is van de president om meneer Schalkwijk en deze groepen te vragen om in ieder geval alvast na te beginnen te denken over, wat komt dadelijk op ons af? Ja. Maar het is een begin. I mean, deze mensen hebben allemaal een beroep, ze moeten allemaal hard werken. En buiten dat harde werk moeten ze ook nog nadenken over wat Suriname nodig heeft. Maar het is natuurlijk niet de brede maatschappelijke discussie die ik bedoel en niet het strategisch plan wat ik bedoel. Het strategisch plan wat ik bedoel, dat is iets wat 3 tot 4 jaar in beslag neemt. Dat is iets waar een projectteam, niet politiek gebonden, niet van het bedrijfsleven, niet van de vakbonden, maar gewoon projectmensen die projectmatig kunnen denken, die bezig zijn om te kijken, wat willen we met z'n allen van Suriname maken? Willen we een Qatar en een United Emirates maken? Vergeet je niet, dat kan. Maar dat betekent wel dat we op die 600.000 inwoners van ons dadelijk 6 miljoen immigranten hebben. Want dat is Qatar. Qatar is 300.000 inwoners, 3 miljoen immigranten. En dat hebben ze heel erg goed voorbereid. Het is niet zo dat er plotseling 3 miljoen immigranten zijn in Qatar. Nee. Ze hebben ontzettend goed voorbereid wat voor een immigranten ze willen, wat voor een rechten ze die immigranten geven en wat voor een rechten ze die immigranten geven als het werk wat ze gedaan hebben afgelopen is. Ja. Wij, als we richting Qatar willen gaan en we maken geen plan, ga je een massale immigratie krijgen, maar van allemaal illegale immigranten. En misschien wel immigranten die we niet willen. Dus ook dat moet in het plan verweven zijn. En dan heb je de andere kant van de medaille. Ja. Is bijvoorbeeld Noorwegen. Noorwegen is natuurlijk het voorbeeld voor de wereld waar het echt heel goed gegaan is. Maar Noorwegen heeft toen de tijd gezegd, ik wil 0 immigranten. Ik wil ook dat oliegeld, stop dat nu in een fonds. En dat fonds mag over de hele wereld investeren, maar niet in Noorwegen zelf. In het begin, want we willen niet dat onze economie daardoor disrupt wordt, dat het overheated wordt. En dat onze andere sectoren, zoals landbouw en toerisme en veeteelt en visserij, dat die doodgaan, omdat de olieindustrie al die dingen wegtrekt en doordat het land daardoor veel te duur wordt. Ja. En als je het aan mij vraagt,
En ik denk dat daar de meeste mensen het wel mee eens zijn. We weten wel wat we willen als Suriname. En Noorwegen kunnen we niet worden, want we hebben gewoon een hele grote achterstand. We hebben een achterstand op het gebied van onderwijs. We hebben een achterstand op het gebied van volksgezondheid. We hebben een achterstand op het gebied van infrastructuur, van veiligheid. En dat willen we inhalen. En de vraag is, hoe snel willen we dat inhalen? En tot waar willen we dat inhalen? Voor wie willen we dat inhalen? Want hoe sneller je het inhaalt, hoe meer immigranten je nodig hebt en hoe meer geld je nodig hebt, wat dan niet in het soeverein welvaartfonds komt. Dus vandaar dat ik zeg, zo'n overarching, strategisch plan of roadmap is van eminent belang om ervoor te zorgen dat we de juiste dingen doen in de komende 10 jaar, zodat we niet in die resource curve vallen. Ik hoop dat het een beetje duidelijk is. Ja, het is zeker duidelijk, want wat u nu zegt is dat we nog 2-3 jaar bezig moeten zijn met het maken van dat plan. Tenminste, zoals u ziet, dat die strategische groep die is benoemd, die doet eigenlijk werk. Moeten ze in een hele korte tijd iets doen wat eigenlijk over 2 tot 3 jaar moet zijn uitgesmeerd. Ja, maar nogmaals, het is een goed begin. Juist. Want zij gaan een bepaald kader scheppen. En dat kader kan je in een scenario zetten. En dan doorrekenen en zeggen, oké, dit scenario, als ik dat nu doe in zoveel jaar, moet ik zoveel immigranten hebben. Als ik doe het zoveel jaar, moet ik zoveel immigranten hebben. En daarmee ga je dan die brede maatschappelijke discussie houden. Daarmee ga je dan langs bij de politieke partijen, daarmee ga je langs bij de vakbonden, daarmee ga je langs bij de ASFA, bij de VSB, daarmee ga je zelf langs bij de religieuze partijen. En je vraagt, is dit wat wij willen? En dan komt daaruit iets. Komt een scenario 1, een scenario 2 en een scenario 3 en dan ga je dat weer doorrekenen. Ja. Dan ga je zeggen, wat betekent dat nu voor de economie? Dat betekent dat de economie 8% gaat stijgen. Kunnen wij dat behappen met de mensen die we hebben? Misschien wel. Misschien dat we bijvoorbeeld zeggen, oké, dan moeten we mensen die nu bij de overheid werken herscholen. Om ervoor te zorgen dat ze in het productieproces betrokken worden. Zodanig dat de overheid ontlast wordt en dat we daar de mensen beter kunnen betalen. En dat de mensen die daar werken, dat die bijvoorbeeld in de industrie gaan werken. Niet alleen in de olieindustrie, maar ook aan de aanverwante industrie. Waarin je dan geld stopt, omdat je wil dat die bevorderd wordt. En al dat soort plannen kan je uitrekenen en je kan dat in scenario's uitzetten. En dat is niet zomaar. Dat neemt tijd, dat neemt een hoop energie, dat neemt dag en nacht werk van een projectgroep die daar ondersteund wordt door een heleboel groepen uit de hele wereld. En er zijn zoveel bedrijven die dat willen, of instellingen die dat willen financieren. Noorwegen wil daarbij helpen, 100%. Die zegt, komen jullie met een goed plan, hoe je dat plan wil maken, en wij kunnen dan kijken waar we je kunnen helpen. Ik weet zeker dat de IDB en de Wereldbank en dat soort instanties dolgraag dit willen financieren. Okay. Omdat het misschien een groep is van misschien 5 of 10 miljoen dollar wat je nodig hebt om dit allemaal goed uit te rekenen. Inclusief het maken van de wetten die daaruit voortvloeien. Zodanig dat Suriname niet in de resource curve valt. En dat vind ik het allerbelangrijkste. Het geld dat we dadelijk gaan verdienen, niet terechtkomt bij 20% van de bevolking. En dat 80% van de bevolking arm wordt. Maar dat het geld terechtkomt bij iedereen. Ja, goed. U noemde net alweer, u liet het woord vallen, of de woorden resource cursed, oftewel de olievloek. Wat zijn volgens u de belangrijkste factoren die bepalen of Suriname dit risico ontloopt? Er is maar één factor waar we kunnen ontlopen. Dat is heel simpel. We moeten een breed gedragen, goed plan hebben, die uitgezet wordt en die breed gedragen is, waaruit een welvaartfonds, de wetten van het welvaartfonds bepaald worden, waaruit een immigratiebeleid bepaald wordt, waaruit een local content law gemaakt wordt. Als we die dingen
op een rij hebben staan, dan kunnen we uitrekenen of we in de resource curve gaan vallen of niet. En daarmee kan je de snelheid aanpassen. En als je het sneller wil als dat we het hebben, ga je immigranten nodig hebben, want anders overhiet je de economie. En hoeveel immigranten je nodig hebt, moet je ook uitrekenen. Dus er is maar één manier waarop je daar kan komen, en dat is voordat het oliegeld binnenkomt. En ik zeg het voor. Vroeger zei ik, mensen, laten we nu dat plan maken voor een discovery. We hebben ondertussen 9 discoveries. Niet 1, 9. Van die 9 discoveries gaan we 2 ontwikkelen nu. Dus er zijn nog 7 die niet ontwikkeld zijn. Dat moeten we niet vergeten. We gaan nog 10 exploratieputten boren in die 2 jaar. Als daar nog 2 grote discoveries uit voortkomen, kan je optellen hoeveel development we gaan krijgen. Ja. En het is gewoon cruciaal dat we begrijpen dat we... Ik zei toen, voor de first discovery, toen riep ik heel lang, voor FID moeten we het doen. Want als je FID hebt, kan iedereen uitrekenen wanneer het eerste oliegeld binnenkomt. En nu zeg ik, ja, de laatste wat ik kan zeggen is, laten we het alsjeblieft doen voor het oliegeld binnenkomt. Want gewoon bewezen is dat als het geld eenmaal komt, het ontzettend moeilijk is om ervoor te zorgen dat je resource curve tegenkomt. Ik weet 100% zeker dat de president van Guyana er wakker van ligt om na te denken over hoe hij het proces wat is in gang is gezet. En dat is dat ze in de resource curve aan het vallen zijn. Het IMF heeft daar pas over gezegd, Guyana is nog niet in de Dutch disease. Maar er zijn tekenen dat ze daar komen. Het gaat ook niet overnight. Het is een proces ook van 10 jaar. Maar als je er eenmaal in bent, is het bijna onmogelijk om eruit te komen. Maar wat doen ze nu? Want misschien kunnen we alvast een beetje... Ze investeren ontzettend in de andere sectoren, zoals in de agrarische sector. Ze proberen heel veel in de toeristische sector te investeren. Ze proberen in de energiesector te investeren, zodanig dat de economie diversified blijft en dat de andere sectoren kunnen groeien, zodat je niet daar de andere sectoren vernietigd worden, doordat één sector alles wegtrekt. En niet alleen iedereen wegtrekt, hè. Was dat zo en zo, dan is het geen probleem. Maar ze trekken alleen de goede mensen weg. En ze trekken alleen maar de mensen weg die ze nodig hebben. Ja. Maar ook die mensen moeten ze steeds meer betalen, want ik zeg altijd, ja, toen ik 10 jaar geleden naar Guyana ging en ik landde op Ogal, kon ik voor $5 een taxi nemen naar het Meridian, het Pegasus Hotel daar. Het was toen het enige hotel, het was een beetje de Torarica van Suriname. En je betaalde toen $40 voor een kamer, $5 voor een taxi. Daar betaalde je nu $25 voor diezelfde taxi. En je betaalt nu $400 voor diezelfde hotelkamer. Zelfde hotelkamer, hè, niet verbouwd of zo. Vroeger kon je echt ja, toen één leuk restaurant, dat heette New Drive-In. Je kon daar voor $20, $25 eten met 3 man. Tegenwoordig als je daar gaat eten is het ook $200. Ja. Weet je? En zo, je ziet gewoon, alles wordt duurder. Je kan niet meer een huis huren in Georgetown. Maar wat is precies de oorzaak daarvan, dat prijzen plotseling sky high worden? Vraag en aanbod. Ja. En doordat die prijzen hoog worden, krijg je bijvoorbeeld dat groente die geïmporteerd is, nu goedkoper wordt als groente lokaal. Dus waarom zou ik groente lokaal kopen? Dan koop je wat geïmporteerd is. Ook de arme mensen kopen dan wat geïmporteerd is, omdat het goedkoper is als hetgene wat lokaal is. En hoe komt dat? Omdat je zo verschrikkelijk veel werkgelegenheid en experience krijgt. Niet door de olieindustrie zelf. Want Total heeft gezegd 6.000 mensen. Nou, laat Petronas nog een keer 12.000 hebben, dan is het 18.000. Dat is niks. Maar alles eromheen. Ik weet zeker dat we een nieuw ziekenhuis willen bouwen. Ze zijn bezig in Guyana om 3 nieuwe ziekenhuizen te bouwen. 4 of 5 nieuwe hotels te bouwen. Wie gaat die kamers schoonmaken? Wie gaat daar, wie zijn de nurses die daarin gaan zitten? Wie zijn de doktoren die daarin gaan zitten? Dat worden ook waarschijnlijk allemaal immigranten. Ja.
Iemand zei me laatst, die uit Guyana kwam, we zoeken op dit moment 250.000 mensen. We hebben 250.000 open arbeidsplaatsen. 250.000. Suriname heeft 250.000 mensen tussen 18 en 16 en 60. Gewoon to put things into perspective. En die mensen moeten allemaal eten, ze moeten allemaal wonen, ze moeten allemaal gebruiken energie, gebruiken water, gebruiken allemaal alles. Wat normaal die 800.000 mensen gebruiken. Dus de vraag naar alles wordt veel groter. En we kunnen de economie kan dat niet aan. Ja, we produceren nog te weinig. Ja, de havens kunnen het niet aan, de vliegtuigen kunnen het niet aan. De economie kan het niet aan. Die wordt overheat, noemen ze dat. En daardoor gaan de prijzen stijgen. En dat is de oil curse. Ja. Nou is diversificatie een van de manieren waarop je dat zou kunnen opvangen. Kijkend naar Guyana, wij praten ook al jaren over diversificatie van de economie. Waar moeten we de nadruk op leggen? Welke sectoren bijvoorbeeld ziet u die potentieel zijn waarop we nu kunnen inzetten zodat we voorkomen dat we de situatie krijgen zoals in Guyana? Ja, kijk. Het is natuurlijk makkelijk om te zeggen, we hebben diversificatie nodig. Dat zou ook in het plan moeten staan. Ja, ik vind ook, maar dat is mijn persoonlijke mening, dat in het plan zou moeten staan, we moeten ervoor zorgen dat we stoppen met het bos te kappen. Ons primair bos is het enige natuurlijke hulpbron die oneindig is. Als we het nu maar beschermen. En misschien is het nu wat moeilijker om daar geld uit te verdienen. Maar als we een goed plan maken om ervoor te zorgen dat we samen met de inheemse en de tribalen het bos één mooi natuurbehoud van maken, dan ben ik ervan overtuigd dat in 2050, misschien wel in 2035, dat meer geld gaat opbrengen dan alle olie en goud en alle andere dingen die we hebben. En we moeten ons daarvan bewust zijn. Nu is het zo natuurlijk dat het is heel makkelijk praten over diversificatie, dat zei ik net. Maar het is wat moeilijker uit te voeren als je geen geld hebt. Maar het kan wel in het plan terechtkomen. Je kan wel zeggen van oké, wat willen we als Suriname? Willen we de voedselschuur worden van de Caribbean? Ja. Dat kan, maar we hoeven niet daarvoor ons primair bos te hakken. We hebben genoeg land aan de kustvlakte die ongebruikt is, waar je allerlei nieuwe technieken kan gebruiken om ervoor te zorgen dat je die voedselschuur wordt. Het kan dat we dat willen, maar ik weet niet of we dat willen. Laten we daarvoor die brede maatschappelijke discussie gebruiken. Ik weet niet of we willen dat we een toeristenplaats worden voor de wereld. Ik denk dat ons bos zo uniek is. En ik ben een keer in Costa Rica geweest en als ik zie hoe ze daar het bos gebruiken, denk ik, wauw, dat kunnen wij ook. Ja. En daar verdienen ze ontzettend veel geld mee. Dus als ik u hoor, dan. Maar je hebt wel geld nodig om daarin te investeren. Ja. En kijk, dadelijk krijgen we het geld. Want de olieindustrie gaat ons dat geld geven. Maar we moeten wel gaan nadenken over wat we willen doen. Want als we niet nu al nadenken, als we niet nu al plannen maken, als we nu niet al wetten maken die ervoor zorgen dat we voldoende geld hebben en voldoende immigranten hebben en voldoende local content laws hebben om ons eigen te beschermen, die allemaal gebaseerd zijn op dat plan, ja, dan is het best moeilijk om dat te verwezenlijken. Maar even local content law, want we hebben de discussie gaande van moeten we nou een wet hebben of moeten we een beleid hebben, een local content beleid. Waar bent u voorstander van en wat zou er moeten staan in zo'n local content law? Een local content law kan je niet loszien van de strategische visie die we moeten hebben, onze roadmap. Eerst de roadmap. Daarin gaan we zeggen wat we willen. Willen we de voedselschuur worden van het Caribbean? Willen we het centrum worden van volksgezondheid van de hele regio? Willen we het grootste toeristische centrum worden voor ecotourisme? We moeten eerst willen weten wat we willen. Het kan niet allemaal tegelijk. Nee, maar misschien kan het wel tegelijk. Maar dan moet je de local content wet daarop baseren. Maar je kan niet nu een
local content wet in het leven roepen zonder dat je een visie hebt. Waarop is het gebaseerd? Het is gebaseerd op welke economische groei. We moeten alles bijvoorbeeld geven aan Surinaamse bedrijven. Maar kunnen we het als Surinaamse bedrijven? En hoeveel immigranten moeten de Surinaamse bedrijven dan aannemen om ervoor te zorgen dat ze die local content law, dat ze daaraan kunnen voldoen? Ja. Want als je praat over alles moet naar Surinaamse bedrijven bijvoorbeeld, dan betekent dat Surinaamse bedrijven in plaats van 100 miljard Surinaamse dollars omzetten, moeten ze plotseling 10 keer zoveel doen. Met welke mensen? Met welk kapitaal? Die zijn er simpelweg niet. Dus je moet eerst de roadmap maken en daaruit vloeit een local content policy en daaruit vloeit een local content law. En mijn voorstel is dan, maar laten we kijken wat Suriname daarvan vindt. Zorg ervoor dat die wetten met 2/3 meerderheid worden aangenomen. Dat kan, Draagvlak dus. want er moet draagvlak zijn. Maar ook dat ze met 2/3 meerderheid veranderd moeten worden. Zodat niet een overheid die 30 zetels heeft, bijvoorbeeld de wet op het Soeverein Welvaartfonds kan veranderen. Want als ze dat kunnen, dan veranderen ze dat en trekken ze er in plaats van 5% of 10%, wat volgens het plan is, trekken ze er 80% uit. Bij wijze van spreken. En maken ze daar een wet voor, want Suriname heeft een achterstand. En dat zijn dingen die, als je kijkt nu naar al die landen waar het hopeloos fout is gegaan. Nigeria, grootste producent van Afrika. Venezuela, de grootste producent van Zuid-Amerika op het gebied van olie. En ook met een van de grootste resources ter Met de wereld. grootste resources ter wereld. Hebben zij een welvaartfonds? Een stabilitatiefonds? Ja. Maar toch is het fout gegaan. Waarom? Omdat ze niet een overarching plan hebben gemaakt. Ze hebben niet een plan gemaakt waarbij je zegt, als we dit doen, dan groeien we zoveel en we groeien zo snel. En dat betekent dat we zoveel immigranten nodig hebben of onze eigen mensen moeten opleiden. We willen alleen met onze eigen mensen. Dat betekent dat we langzaam moeten groeien, langzamer dat we willen groeien. En daardoor krijg je dat er een hele kleine groep hele rijke mensen komt. Ja, ik zeg de taxi betaal ik nu $25 voor als ik van Ogle naar het Meridian rijd, dat klopt. Het zijn allemaal nieuwe taxis trouwens. En er zijn taxichauffeurs die hebben daarin geïnvesteerd. Dus die meneer die nu, geloof ik, 80 taxis heeft, die zal dadelijk bij die 20% puissant rijken horen. Maar zijn chauffeurs kan hij steeds minder betalen, hoeft hij ook steeds minder te betalen, omdat de vraag naar chauffeurs steeds groter wordt. Omdat Guyanezen die in de landbouw werkten, in de suikerindustrie werkten, die worden langzaam maar zeker, worden die werkeloos. Oké, dus nogmaals, we moeten plannen, we moeten een plan maken. Dat is dus de grote boodschap Een die... breed gedragen plan. Ja. Niet een plan gewoon maken, een breed gedragen plan waar iedereen achter staat. Die rol van de overheid. We zijn onvoldoende voorbereid als ik u zo hoor. Maar wat moet die overheid nou precies doen om wel te doen wat ze moeten doen? Kijken bijvoorbeeld naar de voorbeelden in Guyana van wat er nu gebeurt. En de stappen die gezet moeten worden. Ja. Ze moeten begrijpen dat zij het niet zelf moeten doen. Dat is het allerbelangrijkste. Je moet een projectgroep benoemen. Je moet 5 projectmensen halen, Surinamers, die dit plan gaan maken. Het enige wat de politiek hoeft te doen, de president moet naar voren stappen en zeggen, ik ga een projectgroep in het leven roepen die voor ons, Suriname, een brede maatschappelijke discussie gaat houden, waaruit wetten gaan voortkomen, waardoor het geld die verdiend gaat worden met de olie ook terechtkomt bij de krantenman. Dat is de basis van het geheel. Dat is het enige wat ze hoeven te doen. Dan, wie gaat dat nu financieren, is de tweede vraag. En daarvan zeg ik, dat is misschien stout dat ik dat zeg, maar daarvan zeg ik ben ervan overtuigd dat als de president dat zegt, en hij vraagt aan Staatsolie,
staatsolie, kan je in eerste instantie ervoor zorgen dat je deze groep financiert. Het tweede wat hij moet vragen is, kan je ervoor zorgen dat je 2 van je goede projectmensen in dat team zet, om ervoor te zorgen dat we het team opstarten. En het eerste wat het team moet doen, is, ze pakken het plan van meneer Schalkwijk, omdat dat in ieder geval het eerste initiatief is om te kijken wat wel het grootste gedeelte van het is een mooie leidraad. Het tweede wat die groep moet doen, ze moeten financiering gaan zoeken. En nogmaals, ik denk dat de financiering voor zo'n groep heel makkelijk te vinden is, want de gesprekken die ik zo her en daar heb gevoerd, voel ik dat een heleboel non-government instanties zoals de IDB en de Wereldbank, maar ook Noorwegen, en wachten op ons. Dat die heel graag zoiets zouden willen financieren. U heeft het over een werkgroep of iets dergelijks? Projectgroep. Omdat het een project is. Het heeft een begin, het heeft een einde, het heeft een timeline. Oké, want dat is mijn volgende vraag. Is het een tijdelijke groep? Ja, het is een tijdelijke. Het is een groep projectmensen zoals we ooit een keer, een voorbeeld, de raffinaderij. Er zijn 4 Surinamers opgedragen door onze president. Dat was toen de voorzitter van de raad van bestuur, meneer Waaldijk. En die heeft gezegd, ik wil een raffinaderij die van onze olie gasoline en diesel maakt, waardoor we onze economie kunnen fuelen. En datgene wat overblijft, daar maken we dan elektriciteit van. Die 5 mensen hadden nog nooit een raffinaderij gebouwd. Ja. Maar het waren wel projectmensen. Dus zij hebben toen gezegd, oké, wat moeten we doen? Wie in de wereld heeft dit eerder gedaan? Wie kunnen we vragen om ons te helpen die eerste stappen te nemen? En hoeveel gaat dat kosten? En die groep mensen is langzaam uitgebreid tot 35. Daaruit is eerst CBB Lummes uitgekozen om de base engineering te doen. Daarna is er een aannemer gezocht die de detail engineering doet en de uitvoering. Dat was toen Saipem. Lummes was een Nederlands bedrijf. En die groep is uitgegroeid tot een groep van 35 man. En op een gegeven moment was het meer dan 120 man. En die groep is weer helemaal opgelost. En een deel is in de raffinaderij gaan werken. En een deel werkt nu aan andere projecten. Ja. Dus zoiets moet je voor ogen hebben. 5 man, misschien 10 man, die zich dadelijk gaan aanvullen. En dat gaat groeien en die gaan dan bedrijven inhuren die voor ze gaan doorrekenen. Want die scenario's doorrekenen is niet zo makkelijk. Daar moeten speciaal instanties voor komen die dat gaan doorrekenen. En die zeggen, oké, als je zoveel groei hebt, dan ga je zoveel mensen nodig hebben om die groei te bewerkstelligen. Als je het ietsje langzamer doet, gaat het zo doen. Als je top wil worden of the world of volksgezondheid, dan ga je zoveel ziekenhuizen bij moeten bouwen, et cetera. Maar zou zo'n projectgroep niet kunnen transformeren naar bijvoorbeeld een instituut, non-profit of non-governmental, om dus in principe permanent... Het is niet meer nodig. Niet meer nodig. Als je een plan hebt, is het niet meer nodig. Als je een plan hebt, moet gewoon dat plan uitgevoerd worden. En binnen dat plan natuurlijk heb je natuurlijk beleidsbeslissingen die er genomen worden, en et cetera, et cetera. Dat is allemaal geen probleem. Want dan heb je 3 wetten die ervoor gaan zorgen dat we niet in de resource curve vallen. En dat is wat het is all about. Oké. Transparantie, goed bestuur zijn termen die ook vaak vallen, ook geuit door politici. Maar cruciaal, toch, bij het beheer van onze natuurlijke hulpbronnen. Hoe beoordeelt u de huidige transparantie met betrekking tot de olie- en gassector? Godzijdank hebben we dat natuurlijk niet. Staatsolie Wat hebben we niet? We hebben geen intransparantie op het gebied van olie- en gasinkomsten, om duidelijk te zijn. Staatsolie maakt ieder jaar een jaarverslag die nagekeken wordt door Ernst & Young. Dat is een van de 4 grote accountantsbureaus van de wereld. Dus daarmee, met die cijfers, daar kan je mee leven. En Staatsolie geeft exact aan hoeveel geld ze geven aan de minister van Financiën. Die transparantie heb je in geen enkel ander land, behalve landen als Noorwegen, Nederland, etc. Dus we doen het goed op dat stuk? We doen het ongelooflijk goed op het stuk van
Olie- en gasinkomsten, wat gaat naar de minister van Financiën? Ook de goudinkomsten van de maatschappijen zoals Newmont en Zijin gaan heel transparant naar de minister van Financiën. Daar kan iedereen in kijken. Daar kan iedereen ook in kijken, want staatsolie is namelijk aandeelhouder van zowel Zijin als van Newmont. Ja. Dus we kunnen heel transparant zien wat de inkomsten van de grote maatschappijen zijn. Van de kleine goudmaatschappijen nog niet. Daar is het nog wat moeilijker. En natuurlijk, je moet dan kijken, wat heeft de minister van Financiën met het geld gedaan? Een van de instanties die daarover gaat, en Suriname is lid van die instantie, dat is de EITI, de Extractive Industry. En Suriname is heel hard bezig. Ik heb niet zo lang geleden ook met Clyde Griffith gesproken van NH, ex-staatsolie. Hij is ook heel hard bezig om ervoor te zorgen dat we alle rapporten indienen, om ervoor te zorgen dat we weer helemaal een volledig EITI bedrijf zijn. Dus op het gebied van transparantie, van de inkomsten van de overheid, is er niet veel mis. Dat is heel duidelijk. Alleen maar beter kan het worden dus. Dat kan alleen maar beter worden, maar en wij mogen ook best vragen, waar zijn de gelden nu aan uitgegeven? Maar daar heb je een rekenkamer voor. Ik weet niet hoe goed die natuurlijk werkt. Ja? Maar de basis is de gelden die binnenstromen bij de minister van Financiën op het gebied van olie en gas zijn en zullen ook in de toekomst heel transparant zijn. En Marciano Dassai, een minister van ROM, heeft een heel mooi Green Development Strategy gemaakt, die ook weer kan dienen als input voor de roadmap van Suriname. Dus dat is waar u op doelt in principe, wat we zouden moeten regelen. Ja, we moeten niet steeds in isolatie dingen doen. We moeten niet in samenhang. We moeten niet een soeverein welvaartfonds maken, een local content law maken, een green strategy maken, een immigratiewet maken die niet gebaseerd is op een plan. Want als het niet gebaseerd is op een plan, is het gedoemd te mislukken. Oké, dus als ik u hoor, kan het wel degelijk samen dat we en onze mijnbouwsector, specifiek oliesector ontwikkelen en tegelijkertijd groen blijven? Ja, tuurlijk. Tuurlijk kan dat. Okay. Tuurlijk kan dat. Duidelijk. Ja. Ik wil eventjes een sprongetje maken, eenmaal we praten over mogelijkheden om dat de bevolking profiteert. We hebben as we speak gaande het Royalty voor Iedereen programma RVI. Gezonde zaak of heeft u twijfels? Ik ben me niet echt verdiept erin, moet ik je heel eerlijk zeggen. Maar ik zeg, iedere uitgave die je doet, die niet gebaseerd is op een algemeen plan, iedere uitgave die je doet voordat de oliedollars binnenkomen, iedere uitgave die je doet die niet gebaseerd is op een breed plan, is voor mij niet juist. Waarom? Omdat het gebaseerd moet zijn op iets. Want je weet niet, misschien moet die royalties voor iedereen in plaats van $750, misschien moet het wel $10.000 zijn. I don't know. Als we een goed plan maken, vandaag de dag zijn de Noorden de rijkste mensen op aarde. Als je kijkt naar hun welvaartfonds, die gebaseerd is op een plan, en je kijkt naar hoeveel geld daar vandaag de dag in zit, en je zou dat delen door alle inwoners van Noorwegen, is dat wel meer dan $10.000 per persoon. Dus je weet niet hoeveel zo'n een royalty voor iedereen moet zijn. Dus ik zeg, het moet in eerste instantie gebaseerd zijn op een plan. Eerst het plan en dan de rest. Voor de duidelijkheid dat het geld terug moet stromen naar de bevolking. Ja. Dat is waarvoor ik vecht. Zijn er alternatieve plannen dan bijvoorbeeld zoals men nu met RVI probeert te doen? Heeft u wat anders waar de mensen wel van zouden kunnen profiteren? Iedereen gaat profiteren van een plan waardoor we de oil curse kunnen vermijden. Daar gaat iedereen van profiteren. Zit dat in werkgelegenheid? Werkgelegenheid, je krijgt dus een welvaartfonds die heel bloeiend is. En dan kan je allerlei dingen daarmee doen.
ten faveur van de mensen. En natuurlijk, je gaat altijd een kleine groep blijven die arm blijft. En die kleine groep die arm blijft, die moet je dan helpen door gericht subsidies te geven aan dat soort mensen. En daar heb je dan genoeg geld voor, want je hebt een bloeiend welvaartsfonds. En je hebt een goed plan, dus de rest van de economie vervalt niet. Je hebt een goed ontwikkelingsplan om ervoor te zorgen dat je alle mensen die bij de overheid werken, die absoluut worden, dat die geherschoold worden. Om ervoor te zorgen dat ze entrepreneur worden of dat ze in de business meegetrokken worden. Of dat moet allemaal uit het plan komen. Ja. Heeft u misschien voorbeelden van best practices vergelijkbaar met Suriname? Landen die ook ooit eens plotseling olie hebben gevonden en gas hebben gevonden en het goed hebben gedaan met, zoals u dat noemt, we hebben plannen gemaakt, maar heeft u voorbeelden en hoe hebben zij het gedaan? Ja, dus Noorwegen is een mooi voorbeeld en Qatar is het andere voorbeeld. Noorwegen is het voorbeeld en die heeft in principe gezegd, oliedollars fijn, we stoppen het in een fonds, dat fonds fijn, maar die mag alleen maar in het buitenland investeren, want als het in Noorwegen gaat investeren, gaan we onze economie overhieten. We gaan kijken naar onze eigen economie en we gaan ervoor zorgen dat we alle sectoren gaan versterken, zodat de oliesector ze niet kapot maakt. Dat is een voorbeeld, maar Noorwegen was natuurlijk al heel ver. Nederland is een ander voorbeeld. Nederland is wel in de Dutch disease gevallen. Zijn ze eruit gekomen? Ja, zij zijn eruit gekomen, maar daar hebben ze heel hard voor moeten werken. De Nederlandse gulden was op een gegeven moment zo sterk door al die olie en gas die ze vonden, waardoor de werkeloosheid ontzettend is toegenomen in Nederland. Ik dacht dat iets van 17%. En daarna hebben ze heel hard gevochten om ervoor te zorgen dat ze het weer balanceerden. Heel veel geld gestopt in hun eigen sectoren waarin ze sterk waren, die niet gebaseerd waren op de olie- en gasindustrie. En daardoor zijn ze weer daaruit gekomen. Ze hebben dat tijdig kunnen doen. Net zoals Guyana nu ook probeert om tijdig te investeren in andere sectoren. En ze zien die oil curve aankomen, dus ze proberen nu met man en macht om ervoor te zorgen dat ze er niet in vallen. En misschien lukt het ze wel. Andere landen is het niet gelukt. Venezuela is het niet gelukt. Nigeria is het niet gelukt. Angola is het niet gelukt. Libië is het niet gelukt. En ik kan zo wel heel veel landen meer noemen. Wie het ook goed gelukt is Maleisië. En Maleisië is ons vergelijkbaar goede voorbeeld. Want ja, Maleisië heeft natuurlijk Petronas. Ja. En Petronas is eigenlijk de staatsolie van Maleisië. En die heeft heel veel van de ontwikkeling geleid. En de Maleisiërs hebben ook altijd gezien dat Petronas is hun kip die gouden eieren legt. Dus als het een gouden ei gelegd had, dan ging het naar de overheid. Maar ze zorgden ervoor dat ze de kip altijd voldoende voeding gaven. Ja. En ik hoop ook dat Suriname nu en in de toekomst overtuigd blijft van het feit dat staatsolie de kip is die de gouden eieren legt. En dat ze daar niet politiek zich moeten gaan bemoeien. En dat zeg ik heel hard. En dat zegt met mij iedere directeur van staatsolie heel hard. Politici denken korte termijn. Die denken aan de volgende verkiezingen. En als politiek zich bemoeit met de business, dan gaat de business dood. Voorbeeld is PDVSA in Venezuela. Voorbeeld is Petrotrin in Trinidad. Voorbeeld is allemaal bedrijven waar de olieindustrie, waar de national oil companies doodgemaakt zijn door de government, omdat ze dat gepolitiseerd hebben. Het instituut in Colombia is ook vrijwel dood. De olieindustrie niet, dat is de olieindustrie gebleven. Maar het instituut zat vroeger ook, net zoals bij staatsolie, onder het oliebedrijf, Ecopetrol. Dat hebben ze eruit gehaald en dat werkt nu niet meer. Want het is er zitten allemaal politieke figuren in plaats van mensen met kennis en kunde. Hetzelfde is ook gebeurd in Indonesië. Ja. En weet je, wij moeten ervoor zorgen dat ons dat niet gebeurt. Dus een kip legt gouden eieren, laat die gouden eieren blijven leggen. En zorg ervoor dat we met die gouden eieren het plan wat we met z'n allen gemaakt hebben gaan uitvoeren.
Dus een structuur zoals die nu is volgens u prima. Want we hebben niet zo lang geleden toch wel staatsolie ergens op een lijst zien voorkomen van privatiseren. Ik weet niet op welk deel en hoe. Maar is daar ruimte voor? Op een of andere manier? Ja, het staatsolie privatiseren is geen probleem. Staatsolie politiseren is een probleem. Oké, wat is het verschil? Het verschil is dat als je het privatiseert, dat het veel meer een bedrijf wordt. En staatsolie is gewoon een goed gerund bedrijf. Met een goede structuur, maakt de juiste winsten, draagt alles af, heeft jaarverslagen die 4-5 maanden na het afsluiten van het jaar uitkomen. We hebben heel veel kennis en kunde op het gebied van olie en gas. Dus het is een van de voorbeeldbedrijven voor de wereld, hè? Niet alleen voor Suriname. Maar als je zegt, ik ga 20% verkopen aan mensen, dat is alleen maar goed. Hoe verkopen? Wat bedoelt u precies? Je bedoelt aandelen verkopen. Dus Aandelen. dan wordt 80% blijft van de overheid, 20% wordt dan van privé mensen. En die privé mensen mogen dan ook een raad van commissarissen, iemand van de raad van commissarissen benoemen. En daardoor krijg je toch weer een bepaalde input die heel belangrijk is. De raad van commissarissen van staatsolie zijn heel vaak politieke benoemingen. Wat logisch is, want het is 100% aandelen. het is 100% aandelen. Maar het zou toch goed zijn als het wat minder politiek werd en dat het wat meer op kennis en kunde gebaseerd was. Omdat als het op kennis en kunde gebaseerd is, heeft de directie ook een goede counterpart waarmee ze kunnen praten en waarmee ze kunnen dealen, om ervoor te zorgen dat ze de juiste beslissingen nemen. Ook als directeur weet je niet altijd of je het juiste doet en heb je soms een klankbord van buiten nodig om ervoor te zorgen dat je de juiste beslissingen neemt. En als staatsolie voor een deel privatiseert, waar hebben we staatsolie in principe ready voor gemaakt? Want wij zeiden op een gegeven moment, toen in 2015, 2016, zeiden we vinden olie en we kunnen niet een lening vinden om die 20% te doen. Misschien moeten we dan wel een deel van onze aandelen verkopen. Daar is over nagedacht? Ja, we zijn toen naar Toronto geweest om te kijken of we het daar konden doen. En de AEX in Nederland zijn we gaan kijken of we het daar een deel kunnen verbruiken. En aan wat voor een voorwaarden moeten we nu voldoen, als we dat willen. En wij hebben toen een lijstje gemaakt met de voorbeelden. Onze CFO, Agnes Moensie, heeft daar heel hard aan gewerkt. En we hebben toen, stap by step, hebben we alle hurdles genomen om ervoor te zorgen dat we een deel van staatsolie kunnen privatiseren. Je kan niet heel staatsolie aandelen verkopen, omdat staatsolie een instituut heeft. Het instituut mag natuurlijk nooit geprivatiseerd worden. Staatsolie heeft goud aandelen van de staat, waar de staat recht op heeft. Dat mag je natuurlijk nooit aan derden een stuk verkopen. Staatsolie is eigenaar van de stuwdam. Ook dat mag je natuurlijk nooit privatiseren, volgens de wet niet. Dus dat zijn dingen die je niet mag privatiseren, maar de rest van staatsolie zou je wel kunnen. Nou, de blokken bijvoorbeeld voor onze kust mag wel. Dat mag wel. Je zou bijvoorbeeld zeggen, ik kan onze offshore department, daar maak ik een aparte MV van, naamloze vennootschap. Paradise Oil bestaat al. Je zou bijvoorbeeld zeggen, daar, Paradise Oil is de eigenaar van de 20% die daar dan, die we daar mogen bezitten. En dan zou je zeggen, oké, Paradise Oil is op dit moment 100% van staatsolie. Staatsolie is 100% van de staat. Maar je kan bijvoorbeeld 20% van de aandelen van Paradise Oil verkopen en daarmee een stuk financieren om jezelf in te kopen. Dus met die achterliggende gedachte is Paradise Oil opgezet, hoor ik u zeggen? Het is niet helemaal met die gedachte opgezet, maar je zou het wel bijvoorbeeld kunnen gebruiken daarvoor. Okay. En wat belangrijk is dat we verder alle boxen kunnen tikken om ervoor te zorgen dat we een stukje kunnen privatiseren. Okay. Ja. Dus dat zou best mogelijk kunnen zijn in de toekomst? Ja, dus als de staatsolie of de staat geld nodig heeft, dat we een deel daarvan privatiseren. Overigens, laat me toch eventjes kort uw mening vragen. De staatsolie heeft net een deal gesloten met een bankenconsortium en andere financieringsinstellingen. 1,6 miljard. Goede zaak, goed gedaan. Kan je je voorstellen, 1,6 miljard? Dan hoef je me niet te vragen of dat een goede zaak is. Ik bedoel, dat is toch nou, legt u het uit, u bent de technisch man. onvoorstelbaar dat we als bedrijf
1,6 miljard kunnen lenen. En dat buitenlandse banken durven om dat te lenen aan staatsolie. Dat betekent alleen maar dat de structuren van staatsolie en de manier waarop staatsolie gerund wordt, zoveel vertrouwen heeft bij zoveel internationale banken. Dat is alleen maar chapeau, petje af, voor de organisatie die dat voor elkaar heeft gekregen. Nou, goed, nog een voorbeeld dus. Als u één beleidsmaatregel zou mogen implementeren om Suriname voor te bereiden op die olie- en gasinkomsten, gas maybe, Ja. wat zou dat zijn? Ik zou, als ik 2 minuten president zou zijn van het land, zou ik naar voren komen en dan zou ik zeggen, het eerste wat ik ga doen als president is een projectgroep in het leven roepen die ervoor gaat zorgen dat we een roadmap en een strategisch plan voor Suriname gaan maken, zodanig dat we niet in de oil curse vallen en dat de gelden van de olieindustrie ook ten goede gaan komen aan alle arme mensen van Suriname. Dat is korter zelf dan 2 minuten. Ik hoef maar aan de 90 seconden. Ik ga je toch een beetje plagen of triggeren. Bent u beschikbaar als u gevraagd wordt? Morgen, ik krijg na de verkiezingen een telefoontje. Meneer Elias, we hebben u nodig om president te worden van het land. Ja, dus het is niet een eenmansactie, geloof me. Je moet ook daar een heel goed plan voor hebben. En het is ook niet één persoon die dat kan. Je moet echt een hele grote groep mensen hebben. Met de juiste instelling, die eerlijk zijn, dat is het allerbelangrijkste. En die dan willen helpen om ervoor te zorgen dat we een dusdanige structuur opbouwen. Dat we over 5 jaar, wanneer de oliedollars al dik vloeien binnen het land, een structuur hebben waardoor de verdeling van het geld dusdanig is dat iedereen in Suriname rijk gaat worden en dat niemand ooit meer arm gaat zijn. En dat is iets waarbij ik zit hier om mensen te educaten, om mensen te onderwijzen over wat er moet gebeuren, zodat we niet in die resource curse vallen. Ik had echt gehoopt dat toen ik naar die politieke debatten luisterde, dat er in ieder geval 1 van die 14 mensen zou zeggen, wij gaan een plan maken om ervoor te zorgen dat we niet in de resource curse vallen. Ik heb niemand horen praten over de resource curse. En dat is een onderwerp dat ook niet echt aangeraakt is tijdens de. Ja, dus het is wel grappig. Het is hetzelfde als. Het is hetzelfde als COVID. Wij dachten ook dat we, als we maar iedereen buiten zouden houden, dat we nooit iemand in Suriname COVID zou krijgen. Maar na de FID kan ik je zeggen, zijn er al 100 mensen met COVID in Suriname. Dus we moeten ons aanpassen aan het feit dat we dadelijk met z'n allen 80% van de bevolking COVID krijgt. Ja. Misschien is dat een beetje cru gezegd, maar na de FID zijn we heel hard bezig om naar de resource curse toe te rennen. We rennen er naartoe. We juichen aan de ene kant, want er komen oliedollars aan, maar die oliedollars gaan 80% van de bevolking echt heel arm maken. En misschien denken die mensen wel die het beleid moeten maken, ja, ik zal toch wel bij die 20% horen. I don't know. Ja. Maar het is jammer, het zou echt jammer zijn als we niet een plan maken om ervoor te zorgen dat we niet in die resource curse vallen. Ja, u heeft net genoemd, het stelt u teleur dat politieke partijen laatst in het debat niks hebben gezegd eigenlijk in die richting van een plan of iets dergelijks. Misschien hebben ze niet de ruimte gekregen of is het onderwerp niet echt aangesneden. Maar we zijn in een politieke tijd, we gaan straks de verkiezingen in. Zijn er wel politieke partijen geweest die uw boodschap hebben gehoord en u hebben uitgenodigd van, jongens, we willen wel weten hoe u erover denkt en hoe kunt u ons helpen? Ik heb de presentatie, die nu ook op YouTube staat trouwens, heb ik voor een heleboel maatschappelijke functies heb ik ze gegeven. Ik heb ze voor de Rotaries gegeven, ik heb ze voor jongere organisaties gegeven, ik heb ze voor politieke partijen heb ik ze gegeven. Ik heb ze zelf op een gegeven moment voor vriendenclubs gehouden die dat wilden horen. Ik heb het voor de NDP gehouden, 2 keer zelf. Ik heb het voor de VHP gehouden en ik heb het voor de ABOP heb ik het gehouden. De rest? En ze hebben allemaal heel enthousiast daarop gereageerd.
En voor de rest niet. Ik heb wel aangeboden aan andere partijen, maar misschien hadden ze het al te druk met de verkiezingen toen. Ik hoop dat ze na de verkiezingen, dat in ieder geval de partijen die in de coalitie terechtkomen, dat ze naar mijn YouTube-programmaatje luisteren. Het duurt maar 45 minuten. Maar in die 45 minuten word je wel onderwezen wat er moet gebeuren om ervoor te zorgen dat we niet in die resource curse vallen. Ja. En je wordt onderwezen om te zeggen wat er gaat gebeuren als je niks doet. Over dat telefoontje gesproken, ja, misschien niet als president, maar zou u wel zo een projectgroep, die projectgroep die u doet, willen voorzitten? Ja, dat is geen enkel probleem. Ik ben bereid toe om alles te doen zolang de structuren maar naar voren komen. En het echt willen, hè? Je moet echt willen uit je hart en je moet zeggen, ja, oké, ik wil, ik geloof erin, ik heb gehoord wat je zegt en ik begrijp wat je zegt, want je moet het begrijpen. Je moet begrijpen dat je op een gegeven ogenblik, dat je, ja, ik noem dat consciously incompetent bent. Dus dat je niet weet hoe je uit die resource curse moet komen, maar dat je weet dat het eraan komt, zodat je iets moet gaan doen om ervoor te zorgen dat je er niet in valt. En het enige wat ik kan garanderen, en dat kan ik echt garanderen, als je niks doet, gaan we erin vallen. En heel snel. Want vroeger, als de Surinaamse economie aantrok, kwamen er hordes Guyanezen naar Suriname. Vandaag de dag zijn alle Surinamers daar naartoe. Alle bouwvakkers en alle mensen die in die industrie werken. Ja. En die komen niet terug. Als ik nu op een bouwplaats rondloop, hoor ik 90% van de mensen al Spaans praten. En dan weet ik niet of ze uit Cuba komen of dat ze uit Venezuela komen. Ik kan ook niet zo goed het verschil tussen Braziliaans en Spaans, om je eerlijk te zeggen. Maar ik weet dat er in Guyana zijn er al minstens 100.000 illegale arbeiders van Chinezen tot Cubanen tot Venezuela. En ze hebben niet een echt immigratiebeleid erop losgelaten dus? Nee, je hebt dat niet. Wij kunnen dat wel doen. We hebben nog de tijd om dat te doen. We hebben nog de tijd. Maar als we niks doen, dan komen ze ook wel hoor. Ja. En dan, tot slot, uw boodschap aan Suriname. U hebt het verhaal van u gehoord, maar wat is uw slotboodschap richting Suriname? We gaan dus richting die olieinkomsten gaan. Het is onvermijdelijk. Ja. Wat is uw boodschap? Suriname heeft de potentie om voor eeuwig het rijkste land van de wereld te worden. Ja? En dat komt niet alleen door onze olie, maar vooral door ons ongerept bos en onze biodiversiteit. Mensen moeten dat niet onderschatten. We hebben hier een rijkdom die ongeëvenaard is in de wereld. En we moeten dat koesteren als Surinamers. En mijn boodschap is, als we gewoon op een juiste manier omgaan met de oliegelden en als we op een juiste manier omgaan met ons primair bos, dan zijn we oneindig lang. Zullen we een van de rijkste landen zijn van de wereld. Nee, yes. Ja. Dank u wel voor uw inzichten. Graag gedaan. Rudolf Elias, die wond er geen doekjes om. Het ontbreken van een nationaal strategisch olieplan, dat moet voor ons een wake-up call zijn om aan te pakken. Het antwoord ligt bij u. Dit was Supreme Exclusive. Tot de volgende. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.